Buiten Nijmegen en Heumen hebben nu ook Bergendal en Mook en Middelaar interesse getoond in de tiny houses. Beide gemeenten zijn op zoek naar een plek waar de huisjes zouden kunnen staan. Tiny houses zijn kleine woningen die kant-en-klaar worden aangeleverd. De huisjes hebben een relatief lage huur en worden gezien als oplossing voor het tekort aan starterswoningen. Momenteel staan de huisjes alleen nog in Malden.